De 41-jarige Zwerger Bosker, die in skiering lei met zijn vrouw, riet op 19 januari verleden jaar naar het Heerenveen om zijn beide benen te zien op de Van Kleffenskwallen. De man wie poel lelijk en stier mij een mes te zwaaien. De politie skeert een mandel om hem te keren. Ter jochte, zo vond het Openbaar Ministerie. De advocaat van de Zwerger Bosker vindt van net. Mijn cliënt stelt zich op het standpunt dat hij het slachtoffer is geweest van 3 pogingen tot moord. Als je na kalm beraad, en dat zegt die agent, 3 keer op iemand schiet, gericht, zonder dat je schieten mag en zonder dat je een waarschuwingsschot vooraf lost, dan ben je bezig met een risico te nemen dat je iemand doodschiet. Dat risico heeft die agent genomen. Mogelijk wordt er onjefte dienst in de politieman die troch de advocaat een schietgrage cowboy neemt wordt. Nevens hem had de Zwerger Bosker gelokhoorn. Er is nog een keer op hem geschoten door diezelfde agent vanaf een afstand van 3 meter. Daarbij raakte hij hem in zijn arm per ongeluk. Maar deze man die bij het eerste schot mist, toen was het op 1 meter of 6, is dus een hele slechte schutter. En als een hele slechte schutter op jou gaat schieten en hij mist jou, heb je geluk gehad. Maar als je van 3 meter op iemand gaat schieten en je bent een slechte schutter, kan je iemand zomaar doodschieten. De cliënt heeft gewoon geluk gehad en mag blij zijn dat hij leeft. De Zwerger Bosker kreeg in november 3 jaar cel. Hij ging in hoger beroep en dat zou hoe het beginnen. De advocaat van de verdachte wraakte likwijls het gerechtshof omdat het hof naar hem partijdig is. Op 24 maart gaat de zaak verder.